Wij zijn aan het werk, mijn collega. Wij zijn van de nieuwe Voedsel- en Warenautoriteit, wat vroeger de Algemene Inspectiedienst is. Wij zijn bezig met visserijinspecties hier. Maar vlakbij bij het kantoor van Rijkswaterstaat hebben wij een kantoor en we gingen in een bakje hellen. En op een warmreis zeggen wij dat hier reken is. We dachten eerst gewoon een misttrekkers van de mondwater. Die kreeg helemaal het shock. We gingen aan gek iets horen en toen dachten we nee, het stinkt, het roept van brand. We voor het warmrijden en toen zie je weer een reken in het gebouw komen. En ik Vlaamkes heb voor iemand niet waar bellen, maar de mededeling dat er waarschijnlijk een uitslaande brand aan de hand is. En dat het om een groot pand gaat. En er kan binnen 3 minuten weer de politie hier en binnen 10 minuten denk ik misschien al wel eerder weer de brandweer ik. Dus dat gaan we super rap. We troffen inderdaad branden in het pand. We zijn even naar binnen geweest, maar de weekend hadden we nog. Dus we hebben even omloodsen, offensief inzetten aan de buitenkant. En we hebben van de eigenaar teruggekregen dat er een brandscheiding in het pand zit, die overwegen. En daar hebben we toen snel op inzetten kunnen en daar hebben we het pand houden kunnen. Dus de helft zit er nog en de andere helft is uitbrand.